Het duo Bjorn en Mieke stond nog 1 keer op het LVK-podium, afgelopen vrijdag in Roermond. Daarmee kwam er na 11 inzendingen een einde aan dit bestaan. Wie stond nog 1 keer op, zoals het nog meer vastelovend. Nog 1 keer op, wat geeft het door jouw leven nog? Hoe was het afscheid? Ja, toch wel. Ja, in ieder geval een super tof afscheid. We hebben top optreden gehad en ook super veel leuke reacties gehad. En op de bühne ook echt van elkaar genoten. Want dat was ook wel het uitgangspunt. We gaan er nog 1 keer van genieten. En uiteindelijk zorgen we ook wel en merkten dat het publiek ook nog wel 1 keer van ons aan het genieten was. Dus nee, mega van genoten en een prachtig waardig afscheid, zullen we maar zeggen. En jullie zwaaien af met een 4e plaats. Tevreden? Jawel, nou, we zeiden tegen elkaar, we gaan gewoon vooral van het podium genieten en de uitslag, het zal wel. Natuurlijk hoopte altijd het hoogst haalbaar, was het helemaal prima. En ja, we kwamen van de bühne af, de gouverneur stond ons knuffelend op te wachten, de voorzitter van het LVK. Dus het was echt wel een moment voor iedereen van, nou, even einde hoofdstuk en ja, nou door vooral van kunnen genieten. Dus vooral van het optreden genoten. Zeker, ja, dat zei we ook echt tegen elkaar en sommigen vroegen, ja, maar het leek ook wel of het emotioneel was. Ja, we hebben er gewoon echt mega van genoten en ook even beseffen van oké, dit is nog 1 keer en dan is dit hoofdstuk afgesloten en hopelijk is dat ook wel een beetje overgekomen. Jouw leven nog. En wanneer besloten jullie dit wordt onze laatste LVK-deelname? Nou, eigenlijk toen het idee van het nummer kwam, wetende dat het de 11e inschrijving was en ook weer in Roermond was, waar ook de eerste keer het LVK was. Toen hadden wij gezegd, ja, dit zijn te veel signalen om het eigenlijk niet in overweging te nemen. En daar heb ik even over nagedacht en tot deze conclusie gekomen. Ja. En nog geen spijt van gehad? Nou, op de bühne als je net er vanaf komt, denk je van, oh, is dit echt de laatste keer? Maar nee, dat is echt prima zo en zo willen we er ook vooral op terug kunnen kijken. Ja, want hoe kijk je terug op alle deelnames? Ja, nou, ik moet zeggen, we hebben gewoon eigenlijk heel veel te danken aan het LVK. Ik bedoel, 13 jaar geleden, toen we de eerste keer ingeschreven weer eigenlijk bij de Pierlaans Liedfestival wonnen. Ja, toen was het leven totaal niet in Venrooy en waren we volgens mij samen met de Stappers voor de eerste keer in 25 jaar weer in de finale. En als je nou kijkt wat er, ja, daar gewoon 6,5 bus vanuit Venrooy met 3 uit IJsselstein, 1 uit Wansum. Dus je kijkt hoe het in de gemeente leeft met ook iedere keer eigenlijk wel 2, 3 of 4 artiesten in de finale. Ja, er is wel wat veranderd in 13 jaar en dat is met name wel waar we met z'n allen denk ik ook heel trots op terugkijken. En welke inzending was dan de allermooiste? Ja, dat klinkt gek wat iedereen zou verwachten. Duizend Sterren, dat was natuurlijk wel de eerste keer dat we echt voor een zaal stonden dat iedereen dat nummer van begin tot einde mitzongen. Maar ik vond nog steeds wel Dromen in Kessel. Ja, dat was wel echt zo'n moment dat iedereen toen we klaar waren nog het refrein nog een keer inzette. Ja, dat was wel voor mij de allermooiste LVK-ervaring. Ja. En de winst in 2022? Ja, dat is natuurlijk ook een hele mooie, hè? Dus die vergeten we vast. Maar nee, dat was vooral ook omdat het heel intiem was. We hadden net corona gehad en ja, heel toepasselijk paste alles precies ook wel bij elkaar natuurlijk in de Schouwburg, in Venrooy, waar we ook ooit begonnen waren met het Eerste Liedfestival. En als we dan door mogen winnen, zeker met een hele kleine zaal met allemaal mensen die je kent, ja, dat was ook wel iets magisch. Ja. En als we dan kijken naar de toekomst, wat zijn jullie plannen? Ja, dat we vooral doorgaan met zingen. Heel veel mensen denken dat we stoppen, maar dat is echt puur de LVK. Door zien we nou met gestopt. En we willen vooral gewoon mooie muziek blijven maken. En alleen ook wel eens met wat andere thema's dan alleen maar vasteloven. Dus we blijven gewoon lekker in het Venrooy zingen. Maar zullen ook misschien buiten het vastelovenseizoen wat liedjes gewoon uitbrengen. En ook volgend jaar weer proberen natuurlijk een mooie carnavalskraker te maken. Ik hoorde ook iets over theaterplannen. Dat heb je goed gehoord. Ja, nee, dat is ook wel een bucketlist dingetje dat we ook wel een keer een theatertour willen gaan doen. En ja, dan gaan we toch voor 2027 kijken of we dat kunnen gaan realiseren. Als we